Well, thank you very much, Professor Wilkinson, for your very clear, inspiring, but I guess for some countries also rather depressing lecture. We will see how this all plays out for the Netherlands, and we will shift languages and continue in Dutch, and Professor Wilkinson will be provided with a translation so he can follow our panel, and he will return on the podium at the end of the panel. Dames en heren, de vraag voor het tweede gedeelte van dit programma is, hoe zit dit nu eigenlijk met Nederland? Hoe ongelijk is Nederland? Worden we gelijker of worden we ongelijker? En in hoeverre gaat het verhaal van Wilkinson ook op voor Nederland? We hebben drie zeer deskundige sprekers die ieder één aspect zullen belichten. En dat gaan ze allemaal doen in maximaal 1 kwartier per persoon. En ik zit hier zo dadelijk vooraan op de eerste rij met bordjes. 10 minuten, 5 minuten, 2 minuten. De eerste is Paul de Beer, hoogleraar arbeidsverhoudingen aan het AJAS van de Universiteit van Amsterdam. En hij zal ons vertellen hoe het zit met de inkomensverschillen. Daarna is het de beurt aan Bas van Bavel, hoogleraar sociale en economische geschiedenis aan de Universiteit Utrecht. En hij zal ons vertellen over hoe het zit met de vermogensverschillen. En nadat we deze twee voor de sociale wetenschappers in de zaal onafhankelijke variabelen hebben gehad, gaan we naar de afhankelijke variabelen. Want Karien Stronks, hoogleraar sociale geneeskunde aan het AMC in Amsterdam, zal ons vertellen hoe het zit met de gezondheidsverschillen in Nederland. En daarna zal ik de drie sprekers wat proberen uit te dagen en verder te ondervragen over wat er in Nederland precies aan de hand is en of we er iets aan moeten doen. Graag wil ik als eerste het woord geven aan Paul de Beer. Ja, dankjewel. Professor Wilkinson lijkt in zijn boeiende verhaal de vraag hoe je inkomensongelijkheid meet niet echt het meest interessante of belangrijke punt te vinden. Het maakt daar niet zoveel uit, er komt toch altijd wel ongeveer hetzelfde uit. Als we echter gaan kijken naar hoe... Hij doet het niet. Kan er iets aan gedaan worden of moet ik hier iets aanzetten? Nee, je hebt je ding. Zo te zien staat hij aan. Ja, doet hij het inmiddels wel? Ja, daar hoort hij. Oké. Professor Wilkinson lijkt dus de vraag hoe je ongelijkheid, inkomensongelijkheid meet niet zo heel relevant vinden, want wat je ook voor indicator gebruikt, er komt ongeveer hetzelfde uit. Nu is mij gevraagd om iets te vertellen over hoe de inkomensongelijkheid in Nederland zich ontwikkelt. En dan blijkt helaas dat dit voor Nederland in ieder geval niet opgaat. Het maakt heel veel uit hoe je de inkomensongelijkheid gaat meten. Helaas moet ik u het komende kwartier dan ook lastig vallen met veel technische kwesties rond primaire, bruto, besteedbare inkomens, het belang van de inkomenseenheid, verschil tussen huishoudensinkomens en personele inkomens, het belang van standaardisering, het verschil tussen de Gini-coëfficiënt en de decielaandelen. Want als ik dat niet doe, dan kan ik helaas niet uitleggen waarom de ontwikkeling in Nederland is zoals die is. Voor de liefhebbers onder u zal ik dan ook een flink aantal grafieken laten zien, waarmee u kunt zien hoe deze maatstaven van invloed zijn op die ontwikkeling van de ongelijkheid in Nederland. Voor de anderen onder u zal ik u ondertussen proberen bezig te houden met 3 korte verhalen over de inkomensongelijkheid in Nederland. En als u het nu wil, dan kunt u die grafieken die u aan beide zijden kunt zien, gewoon ook vergeten. Mijn eerste verhaal. De kloof tussen arm en rijk in Nederland wordt groter. Dat zal u niet verbazen. Want dat is een ontwikkeling die we in heel veel landen zien. In 1977 had de 10% rijkste huishoudens in Nederland een inkomen, besteedbaar inkomen, dat 8,5 maal zo groot was als dat van de 10% armste. In 2012 was dat toegenomen tot 11,5 maal zoveel. U ziet dat in die bovenste blauwe lijn voor degenen die toch naar de grafiek willen kijken. Mijn collega Wim Salvera heeft het onlangs misschien nog wat pakkender uitgedrukt. De armste 10% huishoudens in Nederland hebben sinds 1977 30% aan koopkracht verloren, terwijl de 10% de rijkste er maar liefst 23% in koopkracht op vooruit zijn gegaan. Die groeiende kloof blijkt bijvoorbeeld ook als je gaat kijken naar de topinkomens in het bedrijfsleven en de kloof met de mensen aan de onderkant. Dankzij het jarenlange uitspitten van jaarverslagen van grote ondernemingen door de Volkskrant
kunnen we over een relatief lange periode de inkomens van de topbestuurders in Nederland redelijk in kaart brengen. Op basis van die gegevens van de Volkskrant heb ik hier uitgerekend hoeveel de bestuurders van de 100 grote ondernemingen die het meeste betalen, gemiddeld per jaar verdienen in verhouding tot het wettelijk minimumloon in Nederland. En dan ziet u dat in 1990 een topbestuurder uit die top 100 in iets minder dan 2 weken evenveel verdiende als een minimumloner in een heel jaar. Overigens vergeleken met de cijfers die Wilkinson net noemde, is dat nog een zeer bescheiden kloof. In 2011 was dat toegenomen tot een, of eigenlijk moet ik zeggen, afgenomen tot nog maar 1 week waarin een topbestuurder hoefde te werken om hetzelfde te verdienen als een minimumloner in een heel jaar. Dus die verhouding is verdubbeld. U ziet overigens dat in 2007 dat even nog veel extremer was. Toen hoefde een topbestuurder zelfs kortstondig maar 3 dagen te werken om evenveel te verdienen als een minimumloner in een heel jaar. En ook als we naar de hele loonverdeling kijken, dus alle mensen die loon verdienen, als we die samen nemen, en dan hanteren we een wat andere maatstaf, een Gini-coëfficiënt of een tel-coëfficiënt. Daar verwees Wilkinson ook al even naar, een gebruikelijke maatstaf om de inkomensverschillen of loonverschillen te meten. Dan ziet u ook dat sinds de jaren 80 de loonverschillen, de beloningsverschillen, hier gerelateerd aan het loon van mensen met een voltijdbaan, zodat het beeld niet wordt beïnvloed door de groei van het aantal deeltijders, dat die kloof sinds 1984 aanzienlijk is toegenomen. De Gini-coëfficiënt is met ongeveer 1/3 toegenomen. De tel-coëfficiënt, een andere maatstaf voor dit soort ongelijkheid, is wat minder gestegen, maar toch ook altijd nog met 14%. Er zijn heel veel verklaringen geopperd waarom die verschillen toenemen, want het is geen Nederlands, het is een internationaal verschijnsel. Economen wijzen meestal op het effect van technologische ontwikkeling of globalisering en wijzen erop dat als gevolg van die ontwikkelingen de vraag naar hoger opgeleide arbeidskrachten toeneemt, terwijl de vraag naar lage opgeleide arbeidskrachten afneemt. En als gevolg daarvan staan de lonen aan de onderkant onder druk en kunnen de lonen aan de bovenkant omhoog gaan. Andere verklaringen die zijn opgevoerd hebben betrekking bijvoorbeeld op overheidsbeleid, deregulering van markten, privatisering. Er wordt ook wel gewezen op het verlies aan de positie van vakbonden die een matigend effect kunnen hebben op de loonverschillen. Je kunt ook denken aan de opmars van de meritocratische samenleving, waardoor we mensen steeds meer gaan waarderen op basis van wat ze daadwerkelijk presteren. Over al die verklaringen valt toch heel veel te zeggen en er valt ook wel wat soms op af te dingen. Maar dat houdt u te goed voor een volgende keer, want ik moet hoognodig over naar mijn tweede korte verhaal. De inkomensongelijkheid in Nederland is stabiel. Anders dan in veel andere landen. En dus ook in tegenstelling tot mijn eerste korte verhaal is de inkomensongelijkheid in Nederland in de afgelopen decennia nauwelijks veranderd. Als we kijken weer naar een paar bekende maatstaven, de Gini-tel-coëfficiënt, maar in dit geval toegepast op de besteedbare inkomens van huishoudens, dan zien we dat die over de afgelopen 20 jaar min of meer stabiel is. Ja, het wordt helaas wat lastig om het goed in beeld te brengen, omdat het Centraal Bureau voor de Statistiek de onhebbelijke neiging heeft om de zoveel jaar definities en meetmethoden te veranderen, waardoor we in het jaar 2000 een flinke breuk hebben. Als we proberen daarvoor te corrigeren, dan kun je vaststellen dat de Gini-coëfficiënt, de ongelijkheid van de besteedbare inkomens, over die periode vrijwel gelijk is gebleven. De tel-coëfficiënt laat zelfs een flinke daling zien, maar ik moet er onmiddellijk bij opmerken dat het eerste getal voor de tweede reeks, dus het tweede cijfer eigenlijk voor het jaar 2000, waarschijnlijk een overschatting is. Dus die sterke daling die je ziet in 2000 is waarschijnlijk geen reële afname, maar eigenlijk weten we dat niet zeker. Maar zelfs als je dat getal weglaat, dan kun je constateren dat ook die tel-coëfficiënt over deze periode min of meer stabiel is geweest of zelfs licht is gedaald. Dus er is eigenlijk geen sprake van een toename van de inkomensongelijkheid in Nederland over de afgelopen 22 jaar. Hoe kan dat? Want al die theorieën verklaren toch dat die inkomensverschillen zouden moeten toenemen. Blijkbaar zijn er daarnaast een aantal compenserende factoren die de denivellerende ontwikkeling in de inkomensverhoudingen voor een groot deel weer hebben teniet gedaan. Ik noem er een paar die daarbij een rol lijken te spelen. Ten eerste is het aantal huishoudens met meer dan 1 inkomen in Nederland gegroeid. Simpelweg de groei van het aantal 1,5 of 2 verdieners. En nu blijkt dat de inkomensverschillen tussen die meer verdieners onderling kleiner zijn dan de inkomensverschillen tussen de 1 verdieners. Dus als de groep 1,5 en 2 verdieners groter wordt, heeft dat inderdaad een matigend effect op de totale inkomensongelijkheid. Daarnaast is het aandeel gepensioneerden gegroeid. En ook voor gepensioneerden geldt dat de inkomensverschillen tussen de groep gepensioneerden onderling kleiner is
dan tussen de groep werkenden. Dus komen er meer gepensioneerden, dan heeft dat ook een matigend effect. En bovendien is het gemiddelde verschil in inkomen tussen gepensioneerden en werkenden kleiner geworden. In het verleden hadden gepensioneerden vaak een veel lager inkomen dan de werkenden. En die kloof is ook kleiner geworden. Dus dat heeft ook bijgedragen aan kleinere inkomensverschillen. En dan is er ook nog de groep zelfstandigen, die zoals u natuurlijk allemaal weet fors gegroeid is. De groep ZZP'ers. Binnen de groep zelfstandigen zijn de inkomensverschillen altijd veel groter dan tussen de groep werkenden in loondienst. Maar dat is afgenomen. De ongelijkheid tussen zelfstandigen is teruggelopen. Ik vermoed zelf dat dat te maken heeft met de opmars van de ZZP'er, die vaak toch wat meer aan de onderkant van de inkomensverdeling zitten. En als er veel ZZP'ers bijkomen die allemaal vrij weinig verdienen, heeft dat weer een matigend effect op de ongelijkheid tussen de ZZP'ers onderling. En bovendien neemt daarmee ook weer het verschil in gemiddeld inkomen tussen zelfstandigen en werkenden in loondienst af. Want gemiddeld verdienen zelfstandigen meer dan werkenden in de loondienst. Maar dat gold natuurlijk al voor die oude zelfstandigen, voor de notarissen en medische specialisten en voor de advocaten. En voor de nieuwe, de moderne ZZP'ers, die moeten vaak genoegen nemen met een lager inkomen. En ook dat heeft weer een matigend effect. U moet zich wel realiseren dat die ontwikkelingen min of meer los van elkaar staan. En ook min of meer toevallig samenlopen. Dus we mogen hieruit zeker niet concluderen dat die compenserende tendensen die we de afgelopen 10, 20 jaar hebben gezien, zich ook in de toekomst zullen voortzetten. Mijn derde korte verhaal. De ongelijkheid neemt toe en af. Of af en toe. Het is maar hoe je het bekijkt. Twee korte verhalen, twee tegenstrijdige boodschappen. Hoe moeten we het eerste verhaal van toenemende ongelijkheid rijmen met het tweede verhaal over stabiele inkomensverhoudingen? Het finale antwoord op die vraag moet ik u helaas schuldig blijven. Want het hangt er namelijk maar van af welk perspectief we kiezen. Richt je op de middellange of op de echt lange termijn? Richt je op personen of op huishoudens? Richt je op lonen of op het totale inkomen? Richt je op de staarten van de inkomensverdeling of op het midden van de inkomensverdeling? Laten we nog eens kijken naar die eerste figuur van mij, waarmee ik aantoonde dat de inkomensongelijkheid in Nederland in de afgelopen 30 jaar fors is toegenomen. Ik had daar om u te helpen wat rechte lijnen doorheen getrokken, zodat u duidelijk kon zien dat de inkomensongelijkheid is toegenomen. Maar ik zou natuurlijk ook in plaats van een rechte lijn, een kromme lijn er doorheen kunnen trekken. Als je een zogenaamde tweede graads polynoom er doorheen trekt, simpel gezegd een parabool, dan ziet u ineens dat het plaatje gaat veranderen. Dan blijkt ineens dat weliswaar in het begin van deze periode, jaren 80, begin jaren 90, de ongelijkheid toenam, maar dat eigenlijk ruwweg vanaf 2000 er geen sprake meer is van een stijgende trend, maar dat eigenlijk sinds dat moment de inkomensverdeling vlak is. Dus over een periode van 30 jaar is de ongelijkheid zeker toegenomen. Over de afgelopen 20 jaar lijkt dat beeld toch duidelijk anders te zijn. De tweede plaats maakt het ook uit of we kijken naar de inkomens van individuele personen of van huishoudens. De inkomensverschillen tussen personen zijn inderdaad sterker toegenomen dan de verschillen tussen huishoudens. En sterker nog, die verschillen tussen personen lijken nog steeds toe te nemen. Maar dan hebben we het natuurlijk vooral over inkomens die mensen zelf individueel verdienen. Terwijl de ongelijkheid tussen huishoudens, zoals ik in het tweede verhaal heb laten zien, zeker niet meer toeneemt, maar juist opvallend stabiel is. En dit heeft, zoals ik net al zei, ook onder andere te maken natuurlijk met die groei van het aantal anderhalf en twee verdieners. Een derde factor, dat is dit plaatje pas, is dat het ook te maken heeft met het verschil tussen marktinkomens en besteedbare inkomens. De ongelijkheid tussen wat mensen zelf verdienen, primaire inkomens, de marktinkomens, loon, winst en dergelijke, die is inderdaad groter geworden. De loonverschillen zijn wel degelijk toegenomen en lijken nog steeds toe te nemen. Maar dat geldt niet als we gaan kijken naar wat mensen uiteindelijk netto in het huishouden overhouden. Dan heb je niet alleen effect van inkomens die samenkomen, maar je hebt ook een nivellerende effect van sociale zekerheid en het nivellerende effect van belastingen. En zoals dit plaatje laat zien, het verschil tussen de bruto huishoudensinkomens en de besteedbare huishoudensinkomens. Dit plaatje lijkt er zelfs op te duiden dat in de afgelopen 10 jaar de ongelijkheid van bruto huishoudensinkomens nog wel is toegenomen, maar niet meer de bruto besteedbare inkomens. Als dat klopt, zou dat dus betekenen dat het belastingstelsel in de afgelopen jaar een sterker nivellerend effect heeft gehad op de inkomensverschillen. Voor mijzelf is het een verrassende uitkomst, want ik had het niet verwacht, maar ik kan eigenlijk geen andere interpretatie hieraan geven dan dat het belastingstelsel in Nederland weer wat sterker is gaan nivelleren in de afgelopen 10 jaar. En een laatste belangrijke factor, het maakt veel uit of we kijken naar het midden van de inkomensverdeling of naar de staarten van de inkomensverdeling. Dus de topinkomens en de mensen aan de onderkant, de armen.
De afstand tussen de top en de onderkant is duidelijk toegenomen. Dat ziet u hier in de bovenste lijn. S10, S1, een afkorting voor het inkomensaandeel van de 10% rijkste ten opzichte van het inkomensaandeel van de 10 armste. En daar is wel degelijk sprake van een groeiende toename. Maar de Gini- en tel-coëfficiënt, die meer gericht zijn op de inkomensverschillen in het grote middengebied van de inkomensverdeling, laten geen duidelijke toename zien. Dus de toename van de ongelijkheid zit hem vooral in de staarten. Goed, ik moet langzaam naar mijn einde gaan, maar mij is gevraagd om ook nog iets te zeggen over wat de implicaties zijn van wat ik nu geschetst heb voor het beleid. Mijn kortste antwoord op die vraag is geen. Namelijk uit het feit dat de inkomensverschillen de afgelopen 10 of 20 jaar wel of niet zijn toegenomen, volgt op geen enkele manier een logische conclusie voor het beleid wat je zou moeten voeren. Degene die met heimwee terugdenken aan de jaren 80, toen de inkomensverschillen veel kleiner waren, zullen ongetwijfeld willen pleiten voor allerlei nivellerende maatregelen. Degene die vonden dat in de jaren 80 de Nederlandse inkomensverdeling zo plat was als een dubbeltje, zullen denk ik met veel tevredenheid terugkijken naar het feit dat in die periode sindsdien de verschillen wat groter zijn geworden. Voor de eerste groep, dus de tweede groep, die kan nu verder iets anders gaan doen. Maar de eerste groep wil ik nog wel wat tips geven waar je naar zou gaan kunnen kijken als je die inkomensverschillen toch weer wat kleiner zou willen maken. Mijn antwoord erop is eigenlijk heel simpel. Richt je op de top en richt je op de onderkant. Want daar zijn de grootste verschillen ontstaan. Wat kan je aan de top doen? Daar valt inderdaad te denken aan een hogere belasting op de topinkomens. Niet een populair thema, toch een interessant recent onderzoek laat zien dat hogere belastingen aan de top niet alleen leiden tot lagere netto-inkomens aan de top, maar ook tot lagere bruto-inkomens aan de top. En de verklaring daarvoor zou kunnen zijn, als die topinkomens heel zwaar belast worden, dan loont het ook niet meer de moeite voor topbestuurders om te proberen hun inkomen nog wat meer te verhogen, want het grootste deel daarvan moeten ze toch weer afstaan aan de fiscus. Of je dat positief of negatief waardeert, dat is iets wat ik graag aan u overlaat. Mijn tweede aanbeveling is al overgenomen door de minister van Financiën voordat ik hem daarvan op de hoogte heb kunnen stellen. Dus dat stel ik zeer op prijs. Het beperken van de prestatiebeloning en in het bijzonder bonussen. Dat heeft zeker aan de top enorm bijgedragen aan de stijging van de topinkomens. Maar kan overigens ook in het middengebied wel degelijk een steeds grotere rol spelen. Aan de onderkant is naar mijn idee het belangrijkste probleem dat de minimuminkomens, minimumuitkeringen, minimumloon gekoppeld zijn aan de gemiddelde ontwikkeling van de cao-lonen. Maar door de groei van het aantal anderhalf en twee verdieners zijn de huishoudensinkomens sterker gegroeid dan dat gemiddelde looninkomen. En daardoor zijn de inkomens, de minimuminkomens, achtergebleven bij het gemiddelde inkomen. Dus een oplossing daarvoor zou zijn om het sociaal minimum niet langer te koppelen aan de cao-lonen, maar te koppelen aan het mediane huishoudensinkomen, zodat de afstand tussen onderkant en het midden hetzelfde blijft. Verder denk ik, vraagt de groep ZZP'ers veel aandacht. Nou, die hebben al heel veel aandacht gekregen de afgelopen tijd, maar dat heeft nog niet geresulteerd in veel maatregelen. Ik denk dat je daar moet zoeken naar wellicht fiscale maatregelen om ZZP'ers met een lager inkomen meer te ondersteunen. Je kunt denken aan een soort Amerikaanse inkomensgerelateerde belastingaftrek. Een inkomensbelastingaftrek die afneemt naarmate het inkomen juist hoger is. En tenslotte, bijna alle huishoudens die aan de onderkant zitten zijn huishoudens met maximaal één inkomen. Dus wil je echt iets doen om die onderkant op te tillen, dan is eigenlijk de beste oplossing om simpelweg te zorgen dat die één verdieners allemaal anderhalf of twee verdieners worden. De stimulering van meer verdienerschap binnen een huishouden is denk ik een van de meest effectieve manieren om aan de onderkant de ongelijkheid te verkleinen. Daar wou ik bij laten.